De boeren hebben de opening van 2 nieuwe supermarkten in Frensje oppakt om actie te vieren. Nu ziet het hier, ze kunnen allemaal mooie nieuwe pannen neerzetten, maar voor personeel hebben ze eigenlijk niet zoveel over. Nou, dat willen wij lostrekken. Vandaar dat we actie voeren. Men wil eigenlijk van de toeslagen af. Dat houdt in dat de toeslagen voor personeel wat 's avonds werkt, maar ook op de zondag komt te vervallen. En verder het bod wat ze neerleggen, 2,5% over 2 jaar. Dan praat je over 1,2% per jaar. Ja, dan zit je onder het inflatieniveau, waardoor de koopkracht van 260.000 man personeel compleet onder druk komt te staan. De onderhandelings voor een nieuwe CAO roemen in oktober stikken. De acties van Joert binnen publieksvriendelijk. Mensen kunnen een handteken zetten voor de actie. Toch is er kans dat de acties feller worden als er net gauw een oplossing komt. We kijken nog even naar de feestdagen, want dan hebben we nog een maand de tijd. We hopen dat ze tot reden komen voor die tijd. Maar anders, ja, er zijn niet alleen winkels, er zijn ook hele grote bedrijven, de distributiecentra van de supermarkten. Ja, daar komt het nog veel harder aan als de toeslagen verdwijnen, zoals de werkgevers dat willen. Ik denk niet dat de mensen in de distributiecentra dat zullen accepteren. Het is nog net duidelijk wanneer de supermarkten en de boeren weer om tafel zullen.